Hi, ik ben Abdi Negeye en een running team atleet, zilveren medaille gewonnen afgelopen Olympische Spelen in Tokio. Ja, toch wel meer doen aan immigratie. Mensen die hier al wonen, dat je niet krijgt dat een bepaalde groep die ook nieuw is, bijvoorbeeld in één wijk gaat wonen. Als je echt iets, als je dat wil aanpakken. Ik woonde drie jaar in Oldenbroek, nooit boerengezin gezien. Vaak is het zo ver. Als iemand nu een Somalische Nederlander of een Turkse Nederlander hebt en je zegt dat je gaat in Varsseveld wonen of in Oldenbroek, die denkt van ben je gek? Nee, ik moet in Den Haag wonen. Maar als hij één jaar daar doorbrengt, dan krijg je zoveel mee. Terwijl je nog steeds je eigen identiteit heeft. Ik ben heel trots dat ik Somaliër ben. Ik voel me Afrikaan, ik voel me Nederlander. Maar die drie jaar heb ik zoveel van Nederlandse cultuur meegekregen dat je dat je snapt eigenlijk, want ja, je woont wel in dit land. Dus ik denk dat daar zal ik iets aan doen. Ik ben heel rustig eigenlijk. Ook als ik ergens ga trainen, ik neem de tijd. Maar tegelijkertijd ben ik wel gefocust. Dus ook als ik nu bij een nieuwe groep kom, dan is het niet gelijk van dat ik voorop wil lopen. Dan laat ik gewoon, eigenlijk wil ik undercover blijven. Ja, gewoon rustig aandoen, kijken hoe het gaat, hoe alles werkt. En dan meedoen later. En dan voorop lopen? Ja, voorop lopen of met het programma bemoeien of iets kunnen zeggen. Maar voor die tijd hou ik gewoon mijn mond en doe ik gewoon rustig mee, ben ik heel braaf. En ook als ik iets van vind op een gegeven moment, dan zeg ik Abdi, je bent hier nieuw, geen grote bek. Iets unieks. We waren nu in Rio. Een paar jaar geleden. In Tokio, ik was in een dorp, atletendorp. En met al die hoge appartementen voor atleten. En de eetzaal was een stukje verder en dan zie je al die atleten rondlopen. En je kan gewoon van die 1000 atleten een Nederlander van ver te zien. Gewoon heel snel, oh, daar loopt iemand uit Nederland. Het voelde ook gelijk dat je elkaar bij elkaar hoort. Dus oranje, het is zo'n unieke kleur. Geen ander land heeft zo bindende kleur eigenlijk. De Fransen die kunnen zeggen, ja, we hebben blauw, maar ja, soms lopen Italianen blauw, weet je wel. Het is heel uniek. We moeten wel uitkijken dat Indiërs niet mee. Die liepen wel met een andere oranje, maar van, hallo. Ik heb wel één wens. Ik hoop dat Somalië, waar ik geboren ben, heel rustig wordt en vrede hebben. Elke keer raakt me dat, vooral als ik elke keer terugkom naar Nederland. Dat je denkt, het kan ook zo. Mensen hebben hier, ja, waarom kunnen wij dat? Waarom kunnen ze dat niet daar? Het is zo simpel. Je laat de rest met rust. Je werkt samen, geen corruptie, eerlijke verkiezingen. Het is zo simpel, toch, denk je? Het kan toch normaal? Waarom moet het daar zo ingewikkeld zijn?